Hallo allemaal, leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe adventkalender unboxing. Vandaag één waar ik echt al zo lang zin in heb. En het duurde zo lang voordat deze binnenkwam. Volgens mij kon je hem al pre-orderen begin oktober. En dan zou hij dus halverwege november dus nu binnenkomen. Naar mijn gevoel duurde het zo ontzettend lang. Ik wilde hem eigenlijk vorig jaar al, maar toen was ik te laat. En nu dacht ik ga gelijk zodra die te pre-orderen is, ga ik hem bestellen. Op dit moment staat hij volgens mij ook op sold out. Ik weet niet zeker of hij nog terugkomt. Ik kreeg wel zo'n pop-up met mijn e-mailadres invullen. Dus misschien kan je dat doen dat hij toch nog komt. Maar voor nu staat hij op uitverkocht. Ik zet in ieder geval het linkje wel in de beschrijving. Mocht je willen kijken of je e-mail kan invullen. De kalender is €149. En er zit een waarde in van €616. En hij is er dus in het zilver, goud en rosé goud. Ze zijn op dit moment dus allemaal niet op voorraad. En ik heb het natuurlijk over de Paul Valentine adventkalender. Paul Valentine is een sieradenmerk, best wel een wat duurdere. En ik heb er volgens mij alleen een horloge van. Maar het is ook een adventkalender in samenwerking met andere merken. Dus er zit niet alleen Paul Valentine in. En met een waarde van €616 heb ik best wel hoge verwachtingen. Ik vind hem zeker niet goedkoop. Maar hij is wel prachtig om te zien. Dit is zo mooi. Ik weet niet waarom, maar als ik deze kalender zie, qua vormgeving doet het me denken aan Sabrina. Ik weet niet waarom, maar dit is echt een Sabrina kalender. Haar hele aesthetic is dit. Echt heel erg mooi. Allemaal mooie gouden details. Ik weet dan ook niet als je de zilveren bestelt of al die gouden vlekken of rondjes dan zilver zijn. I don't know. Voordat ik de kalender officieel ga openmaken, wil ik je vragen om even een duimpje omhoog te doen. We komen alweer bijna aan het einde van deze adventkalender video's. Ik vond het super leuk en ik hoop natuurlijk jullie ook. Als dat zo is, alvast even je duimpje omhoog. Ik vind de support echt op deze video's zo ontzettend fijn en het doet me zo goed. En ik vond het echt een leuk jaar. Ik vond het echt... Langzaamaan is het een soort van traditie geworden op mijn kanaal. En dat vind ik helemaal niet erg. Ik vind het eigenlijk echt heel erg leuk dat het nu onbewust een traditie is geworden. Waar jullie allemaal bij horen. En ik waardeer het echt heel erg. En ik hoop jullie van mij ook. Ik ga hem nu dus openmaken. Oh, het gaat tenminste satisfying. Ik was bang dat hij dan helemaal in de knoop zou raken. Nou, let's go. Oh my god. Dit is alleen al... Zo mooi. Oh. Kijk nou. Niet normaal. Wauw. Ik vind hem echt heel mooi. Hier is het allereerste vakje. Zo zien de doosjes eruit. En dan kan je ze gewoon hier aan de achterkant openmaken. Zodat het wel gelukkig heel blijft. Daarin zit een doosje. Van hunzelf. Ik denk... Een ketting, als ik het zo zie. Oeh, oh, deze is mooi. Hier hou ik van. Kijk, my jewelry. De hanger hangt er al aan. Die zit niet los in een vakkie. Zo kan het ook. Het is dus een gouden ketting met daaraan dit hangertje. Heel subtiel, maar dat is eigenlijk... Oh, er zit ook een diamantje in. Oh, kijk. Wauw. Oh, deze vind ik echt prachtig. Dat had ik nog niet eens gezien. Ik dacht dat het zeg maar gewoon hol was. Dat je er doorheen kon kijken. Maar er zit dus een steentje in. Ik moet wel eerlijk zeggen. Het kettingje voelt een klein beetje aan de cheap kant. Het voelt een beetje als plastic. Maar goed. Zo hangt hij zeg maar op zijn laagst. Je kan hem ook nog strakker doen. En dan komt hij natuurlijk wat hoger. Ik vind dit leuk. Een leuk eerste vakje. Hier is nummertje 2. Ik ga het daarboven proberen te zetten. Ik denk dat dit even wat fijner is in plaats van telkens omhoog houden. Dit is van Rituals. En dit is een body oil in de geur Indian Rose en Sweet Almond. Dat is deze. En body olie vind ik altijd zo super chill in de winter. En ik wist natuurlijk wel dat dit een combi adventkalender was. Want anders zou ik nu echt denken, wat? Rituals. Voor het eerst in mijn leven heb ik een keer wat gelezen. Dus ik wist dat dit een combi was. Nummer 3. Die is hier. Zit weer in hun eigen doosje. In ieder geval heel klein. Dus ik denk mini oorbellen of zo. Ik denk dat het matchend is met de ketting. Het is zo klein. Ik weet niet of die gaat focussen. Ze zijn wel echt heel mooi. Nou, ik krijg ze niet goed gefocust. Maar het lijkt een beetje op het kettingje. Alleen is het kettingje meer geel. En dit is meer groen. Kijk, dit zijn ze.
Misschien moeten ze ovaal. Leuk! Ja, love it! Nummer 4. Zien jullie die? Ja, die zien jullie. Dat is weer een doosje van Paul Valentijn zelf. Ja, dan weet je natuurlijk eigenlijk wel dat dat sieraden moeten zijn. Oh, ik denk een earcuff. Vind ik niet zo leuk. Ja, het is een earcuff. Zo ziet hij eruit. Heel simpel. Ja, ik hou daar niet zo van. Misschien omdat ik gewoon al best wel veel oorbellen heb. En ik vind het ook nooit lekker zitten. Oh, hij is ook zwaar zeg. Vind ik persoonlijk ietsje minder. Maar ik denk dat er heel veel mensen zijn die dit wel echt heel erg leuk vinden. Hier helemaal onderin zit dan nummertje 5. Die voelt echt heel erg zwaar. Dat is weer een product van Rituals. Een Happifying Body Mist. Volgens mij staat deze ook in hun eigen kalender. Maar ja, dat doet er ook helemaal niet toe. Dit is hem. En dit vind ik hele fijne dingen om gewoon in je tas te hebben. Of in de auto, of weet ik veel waar. Nummer 6. Dit ziet er fancy uit. In een gouden zak. Gouden zak, dat klinkt echt niet aantrekkelijk. Een goud zakje. Oh, dit is een gua sha steen. Oh. Inmiddels heb ik er al 3. En misschien is dit een teken dat ik hem ook daadwerkelijk moet gaan gebruiken. Ik heb het 3 keer gedaan sinds ik er eentje heb. En het is zo lekker, maar ik neem de tijd er gewoon niet voor. Dit is hem. Ja, misschien moet ik het maar gewoon een keer gaan doen. Nummer 7. Die zit hier bovenin. Ik zie weer hun eigen doosje. Ik hoop dat de meerderheid wat er ook in zit van Paul Valentijn is en niet andere merken. Dit is denk ik een armband. Ja, dat gaat niet lukken. En zo ziet hij eruit. En zoals we waarschijnlijk allemaal weten, hou ik hier wel heel erg van. Het subtiele. Hun logootje zit er ook heel klein aan, hier aan de onderkant. Mooi ding. Ziet er mooi uit. Voelt ook een stuk beter als dit kettingje. Want dit kettingje is echt een beetje neppig. De hanger niet, maar de ketting wel. En deze voelt wel echt heel erg goed. Dan hebben we hier nummer 8. En Mia gaat vandoor met al die papiertjes. Dit is dan ook weer een sieraad. Ook weer heel klein. Maar wel lang, denk ik. Het zijn oorknopjes, maar dan ringen. Zo zien ze eruit. Heel mooi, omdat ze wat dikker zijn. Ik heb dit soort oorbelletjes, maar dan zijn ze heel erg dun. En vaak wanneer ze dik zijn, zijn ze ook weer groot. En dit zijn gewoon kleine dikke. Dat vind ik echt mooi. Dat zijn de oorbellen. Nummer 9, zo hallo. Dat is de eerste echte grote. Maar wat zeggen we altijd op mijn kanaal? Groot zegt niet altijd alles. Nu zal hier vast geen sheet mask in zitten. Maar het is alsnog gewoon van Rituals. Niet dat dat erg is, maar er zit geen horloge in. En daar ken ik Paul Valentijn van. Ik wil een horloge. Zou het er überhaupt in zitten? Dat is wel echt heel duur. Nou ja, we zien wel. Ah, dit is een hand lotion. Ja, dat weten we ook allemaal inmiddels wel. Ik gebruik dat niet. Ik kan daar niet tegen. Wel in mijn favoriete geur van Rituals. The Ritual of Karma. En het is dus een instant care hand lotion. Mitchell is hier helemaal gek op. Dus hij heeft echt weer een jaarvoorraad aan hand lotions na al deze adventkalenders. Nummer 10. Dit is een... It's a silk, oh nee, A3 silk patch. Een glow and repair eye patch. Voelt heel karig, niet lekker dik of zo. Het zijn in ieder geval patches voor onder je oog. In hetzelfde merk als dus die gua sha steen. Nummer 11. Die, niet vallen. Die hebben we hier. Weer een eigen doosje. Helemaal leuk. Volgens mij weer oorbellen. Oké, ik vind ze leuk. Maar het lijkt dan wel weer een beetje op die andere oorbellen. Niet helemaal, ze zijn echt wel anders. Maar het idee is een soort van hetzelfde. Dit zijn de oorbellen. Heel klein. Echt heel klein. Ik ben benieuwd of ik ze überhaupt ga passen. Ik zou de kalender tot nu toe dus niet echt aanraden als je geen gaatjes hebt. Tenzij het met iemand samen doet dat diegene de oorbellen krijgt en jij andere dingen. Maar er zitten wel al 3 oorbellen in. Vind ik totaal niet erg. Wel iets om rekening mee te houden natuurlijk. Dan hebben we hier nummertje 12. Tje, vet groot. Oh, lelijk. Hier hou ik echt totaal niet van. Kan toch ook niet. Heel lelijk ook met mijn haarkleur.
Ja, nee. Dit vind ik echt heel lelijk. Bij mij. Ik vind het lelijk bij mij. Het voelt toch een beetje alsof ik dat altijd moet verantwoorden. Want stel, jij kijkt het nu en je hebt deze in en dan denk je echt, oh my god. Het is maar mijn mening, hè. Zo boeiend is dat niet. Als jij hem mooi vindt, vind jij hem mooi. Dat is het allerbelangrijkste. Dit is gewoon niet mijn ding. Maar wel iets wat ik gewoon goed kan gebruiken. Want ik heb er één, die is helemaal stuk. Want Reefje vindt het leuk om ermee te spelen. En dan zet hij hem zo op zijn hoofd. Nou, dat kan 2-3 keer, maar niet 16 keer. Dus die kan ik eigenlijk niet meer gebruiken. Maar ik gebruik bijna elke avond een haarband voor mijn gezicht reinigen. Dus eigenlijk komt hij wel heel goed uit. Maar ik zou dit niet kopen. Nummer 13. Die voelt ook weer zwaar. Zou zwaar dan gelijk staan aan Rituals? Jazeker. Dit is een eye makeup remover met rozenwater en Holy Lotus. Ja, dit is dus een product. Dat gebruik ik niet. Omdat ik tegen heel weinig make-up removers kan. Dat is dus deze. Nummertje 14. Die hebben we hier. Kijk, stiekem word ik daar dus gewoon veel blijer van, hè. Als het gewoon een doosje is van Paul Valentine zelf. Is dit ASMR? Ik krijg hem niet open. Dit is een... ik kom gewoon niet op het woord. Een armbandje. Zo ziet hij eruit. Je ziet dus in het midden hun logo. En normaal ben ik niet zo van logo's. Maar eigenlijk vind ik hun logo wel gewoon subtiel. Dus vind ik het ook gelijk wel minder erg. En wat ik heel leuk vind. Aan de ene kant van de armband is dit. En aan de andere kant van de armband twee losse kettingjes. Dus het loopt een beetje in elkaar over. En dat dus in combinatie met het logootje in het midden. Vind ik eigenlijk wel heel erg leuk. Die vind ik ook leuk. Tot nu toe qua sieraden gelukkig helemaal mijn ding. Ik hou niet van mega overdreven. Ik hou juist heel erg van het subtiele. Kan volgend jaar weer helemaal anders zijn. Maar voor nu zit ik in mijn subtiele fase. Maar ik denk als je dus meer houdt van outgoing sieraden. Dat dit niet helemaal jouw ding is. Nummertje 15. Die is zwaar. Dus we weten nu al wat het is. Nou ja, niet wat het is. Maar waarvan het is. Oh, dat is ook niet waar. Het is een face... Yoga drops. Oké, dit is waarschijnlijk dan voor in combinatie met de Gua Sha steen. Ja, je moet dus 5 tot 6 druppeltjes op je gezicht aanbrengen. En dan doe je dus je face yoga. Dus dat kunnen oefeningen zijn. Ga ik nu niet doen. Of inderdaad met je steen. Ik ken dit merk eigenlijk helemaal niet. Ja, ik heb het nu dus gezien op die steen. Maar het ruikt echt naar helemaal niks. Dus, nou ja, dat... Medium enthousiast, maar het kan ermee door. Nummer 16. Oh, ik dacht even dat er niks in zat, maar hij was even groot dan het doosje en ook dezelfde kleur. Het is in ieder geval weer Paul Valentine. Die naam kunnen we inmiddels niet meer aanhoren. Oh, dit zijn hele leuke oorbellen. Ik zie ze al door de folie heen. Dit is volgens mij iets wat op dit moment helemaal in is. Of alweer uit is en ik loop gigantisch achter. Dit zijn de oorbellen. En ze zijn dus ovaal. Beetje langwerpig. En dat staat wel echt heel erg leuk in je oren. Heb ik er nou nog één? Ja, dat is fijn. Dus dat zijn die. Vind ik wel heel erg leuk. Wel weer zo'n kleine opening. Zeg maar, ik denk dat ik dit niet eens pas in mijn eerste gaatje. Ik denk het oprecht niet. Nou, daar heb ik nu ook eigenlijk echt totaal geen geduld voor. Maar ik denk dat ik ze niet eens pas, joh. Zeg maar, het staafje is echt zo kort. Kijk, het staafje die is echt heel erg kort. En dan ben je dus ook al een stukje van kwijt. Want dit is eigenlijk maar wat er in je oor gaat. En volgens mij is dat voor mij veel breder. Nou ja, daar gaan we nog achter komen. Het zou wel zonde zijn, want die andere ringetjes die vind ik ook echt heel klein eruit zien. Dat is gewoon... Ik weet niet, dat hij de achterkant van je oor niet haalt of zo. Waar we dan bij 17? Ja. Hier zit 17. 17 dus. Dit is een Beauty by Naked Microblading Eyebrow Pen. Dat vind ik erg gedurfd, want waarschijnlijk zit hier ook een kleurtje aan. En dat vind ik eigenlijk super stom, want hoe klein is de kans dat het jouw kleur is? Heel apart hoe dit eruit ziet. Ik ga hem niet gebruiken, maar waarschijnlijk veel te donker voor mij. Kijk, en een lipstick is ook de gok of het iemands kleur is of niet. Maar doe er gewoon zo'n kleurtje in als dit en ik denk dat iedereen het kan hebben. Maar een wenkbrauwpotlood vind ik dan echt even iets te persoonlijk. Dat ik denk, ja, zo'n grote kans dat het niet jouw kleur is. En dat is in dit geval
het geval. Dus ja, nee, dat had dan weer even net niet gehoeven. Maar oké. Hier is dan nummertje 18. Volgens mij zie ik weer oorbellen. Oké, als je geen oorbellen draagt, niet jouw kalender. Abba, het is weer een eerkuf. Ja, oké. Zonde. Dit is hem. Lijkt dus heel erg op die andere standaard oorbellen die erbij zaten. Maar dit is dus weer een eerkuf. Dat hoeft van mij niet. 1. Kunnen we nog mee leven? Zit hij er überhaupt nog in? Ja. Maar 2, dan denk ik nee. Weet je, we gaan door naar nummer 19. Die zit hier. Wow, echt mega licht. Zou me dan niks verbazen als dit een masker is? Oh, is het niet. Er zit hun eigen doosje in. Maar ja, ze moesten natuurlijk een beetje variëren in groottes. Dus een sieraad. Wat is dit? Wat lelijk. Hoe werkt dit? Het is een oorbel. Maar dan, ja, zo. Hè? Is er ook maar 1, hè? Maar dat krijg je toch ook niet in je oor, want dat past toch niet? Dan... Nee, dat gaat niet. Want je hebt dit dan, wat ook door je oor heen wil. Hè? Oké, dit is waarschijnlijk logica. En logica, dat snap ik nooit zo goed. Zeg maar, hoe simpeler iets is, hoe minder goed ik het snap. Ik snap deze niet. Ja, dezelfde stijl als die kleintjes die erbij zitten en dus de ketting. Dat vind ik leuk. Maar ik weet niet wat ik hiermee moet. Oh, misschien zo. Nee, dat kan ook niet. Ik wil zeggen, als je misschien schuin erin doet. Maar dan zit je met die haken die dan ergens heen moeten. En dat, nou ja, dat gaat niet. Nou ja, laat even weten in de comments als je het snapt. Waarschijnlijk als deze video online staat, heb ik het al uitgevogeld. Maar laat maar gewoon alsnog even weten. Want dan weten andere mensen het ook. Ik snap hier niks van. Hier is nummer 20. En ik had eigenlijk de stille hoop dat dit dan nummer 24 was. Omdat het de vorm heeft van een horloge. En had ik toch nog de stiekem hoop dat er wel een horloge in zou zitten. Ja, dit is dus weer een Rituals product. Nou, geen horloge. Dit is een Ritual of Sakura Celebrate Each Day Sensational Foaming Shower Gel. Dat is deze met de geur ook van cherry blossom. En dat is echt super lekker. Rituals wordt altijd wel echt gretig gebruikt hier in huis. Dus dat is fijn. 21. Ik zag je net nog. Oh, hier. Een sieraad. En hij voelt echt heel zwaar. Maar het is een ketting, denk ik. Oh, eigenlijk gewoon een hele mooie basic ketting. Dit is hoe de ketting eruit ziet. En dit is altijd super leuk om laagjes mee te maken. Of gewoon alleen deze te dragen. Kijk, zo vind ik het echt super leuk. Voorlopig weer genoeg nieuwe sieraden. Hier is vakje nummer 22. Oh, bah. Oh, dat vind ik stom. Niet stom, maar ook wel stom. Het zijn namelijk Invisibobble elastiekjes in het roze. Ja, niet per se stom, maar mijn eerste reactie is meer als stom, want ik gebruik dat niet. Invisibobble is wel echt een heel goed merk. Ik gebruikte het wel altijd voordat ik aan de scrunchies ging. Ze zijn wel lekker feestelijk met het roze erdoorheen. Maar ik vind het gewoon net even jammer. Van mij hoeft dat niet. Maar tegelijkertijd vind ik het ook niet erg of zo. Nu heb ik dacht, nou, nu is die hele kalender verpest. Maar ik vind het wel net niet. Dan hebben we hier nummertje 23. Die voelt ook wel redelijk zwaar. Ja, nou daarom. Dit is een Refreshing Dry Shampoo van Rituals dus. Ik had echt geen idee dat Rituals droog shampoo had. Maar blijkbaar wel. Want dit is hem. Lijkt wel op haarlak. En dan de allerlaatste. Nummertje 24. Oh, wat zit hier eigenlijk in? This advent calendar and the products contained are excluded from the right of return. Oh, je mag hem niet terugbrengen. Nou, al wat jammer. Nummertje 24. De laatste. Ik had echt teleurgesteld geweest als hier Rituals in zat. Maar het is gewoon een doosje. Geen horloge. Wat is het? Wat is het? Wat is het? Het is een armbandje in dezelfde stijl als de ketting. En dus de oorbellen. Zo ziet hij eruit. En dit vind ik ook echt heel erg mooi. Super leuk ook om te combineren met meerdere armbandjes. Ik vind hem echt heel erg mooi. Oh, deze heeft ook aan twee kanten een andere ketting. Kijk, hier zie je dus dik. En na het steentje wordt hij zo. Als zo'n andere ketting. Lekker goed uitgelegd ook.
En dat was dan alweer het allerlaatste vakje van deze Paul Valentine adventskalender. Mijn gevoelens die zijn een beetje dubbel. Ik merkte bij het allerlaatste vakje dat ik niet dacht, wow, super gaaf. Het was meer van, oh, ik vind hem wel mooi, maar de enthousiasme die miste nog even. Ik vind het qua inhoud prima. Ik vind de hoeveelheid sieraden die je krijgt ook echt niet teleurstellend. Het is natuurlijk wel aan de prijzige kant, maar wetend dat dan de inhoud 600 euro is, dus over de 600 euro, dan vind ik het wel netjes. En ik vind het ook zeker draagbare sieraden. En daarbij is hij gewoon prachtig om te zien. Ik vind hem zo ontzettend mooi. Ik ga proberen mijn lange verhaal kort te doen. Ik denk wel dat dit je geld waard is, maar ik ben ook heel benieuwd wat jij hiervan vindt. Het is natuurlijk 149 euro, is best wel veel geld. Ik kijk dit nu in de vorm van, oh, ik vind het super leuk wat hier om mij heen ligt. De hele ervaring was gewoon leuk, maar jij als buitenstaander ziet gewoon beter, ja sorry, maar dit is het gewoon niet waard of ja, wat super leuk. Ik ben in ieder geval heel erg benieuwd wat je ervan vond. Als je de video leuk vond, doe even je duimpje omhoog. Vergeet je ook zeker niet te abonneren op mijn kanaal en tot de volgende video. Doei doei! Muah.